In de Utrechtse wijk Kanaleneiland moesten gisteravond meerdere mensen hun huis uit vanwege een brand. Een grote stapel papier op de begane grond van een flat aan de IJzenhouwerlaan had vlam gevat. Dat zorgde voor veel rook. De brandweer had het vuur snel geblust en haalde daarna met ventilatoren de rook uit de huizen. Hoe de brand kon ontstaan is nog niet bekend. Ook een groep studenten stond vannacht op de stoep. In hun huis aan de Witte Vrouwensingel in Utrecht was vuurwerk afgestoken. Dat gaf zoveel rook dat de brandweer moest komen om het huis te ventileren. De deur van de woning is door de knal ontzet. Wie het heeft gedaan is niet bekend. Het aantal zelfstandigen in Utrecht is de afgelopen 10 jaar met 135% gestegen. Dat meldt het CBS. Dat is meer dan in de grote steden Rotterdam, Amsterdam en Den Haag. Organisatieadviesbureaus zijn de grootste groeier voor eenpersoonsbedrijven. Daarna volgen algemene bouwbedrijven, industrieel ontwerpbureaus en webwinkels. Het afgelaste duel tussen FC Utrecht en Feyenoord wordt woensdag 24 januari ingehaald. De wedstrijd die afgelopen weekend vanwege de sneeuw niet gespeeld kon worden, begint om 8 uur. Het team van trainer Erik ten Hag heeft door de verplaatsing een bijzondere week eind januari. In 9 dagen tijd speelt FC Utrecht 3 thuisduels op rij tegen de topploegen AZ, Feyenoord en Ajax. En dan het weer. In de ochtend gaat het regenen. 'S Middags is het bewolkt, maar blijft het droog. Het wordt zo'n 5 graden. Vanavond gaat het opnieuw regenen. Mogelijk vallen er vannacht dan nog wat winterse buien. De temperatuur daalt tot 1 graad. Dit was Unieuws. Kijk voor meer nieuws op onze app of op rtvutrecht.nl.